Ja, we hebben veel te bespreken, vrienden, over de B&B Vol Liefde. Ja, ja, alleen al in Griekenland daar, bij Syrtaki. Hoe vind je die? Dan zit ze daar met die Jan, met die zeiler, met die Popeye. En Popeye die ging even iets te hard zitten bellen. En daar zit die nieuwe gozer, Karel Bushalte. En Bushalte die hoort Popeye zeggen dat die gaat verdwijnen. Dat het einde Bushalte is, einde oefening. En daarna gaat Bushalte dat ook weer zeggen tegen Syrtaki. Nou, daar werden de wereldkampioenschappen buitengewoon ongemakkelijk werden daar gehouden. Ja, en alle medailles die werden daar verdeeld. Nou, niet te geloven zeg. Schakelen wij snel door naar Spanje, naar Albert, onze lomp. Ja, want Lomp die maakt er ook een potje van, zeg. Eerst was hij dus op Lewandowski, met die Poolse. Daar was hij op gedoken, ja. En daarna kwam dus Joyce, bijgenaamd Rolls Joyce. Ook een golddikker, eerste klas. En hij, ja, ook weer hoog, helemaal vast. Helemaal in de bonen, helemaal geweldig. Ja, en dan komt er weer een nieuwe dame, ene Alice, met zo'n zonnebril. Heb je dat gezien? Als die de bril moet schoonmaken, dan moet ze de glazenwasser bellen. Ja, dus die noemen we even zonnebril. En nu vindt hij, binnen een uur was het al moeilijk kiezen. Toen vond hij, want hij was helemaal in de bonen met Rolls Joyce. En toen in één keer vond hij zonnebril ook wel heel erg leuk. Dus, nou, die is inderdaad, hij, ja, die lomp, hè, dit is inderdaad wat ik al gezegd heb, familie. Hij is familie van de geilneef, maar hij is een oom. En ook familie, en daarom schakelen wij nu snel naar Frankrijk, naar Pas du Tout, naar Thijs. Ook familie van de geilneef is die Thijs. Ja, Pas du Tout, want die is die. Ja, heb je die gezien, zeg? Nou, daar komt een mevrouw, een of andere semi-afgekeurde actrice, een actreutel. Weet ik veel, Monique van de Ven, we noemen haar even Monique van de Ven. En Monique van de Ven, die komt daar bij Pas du Tout. En Pas du Tout, die zit gelijk met zijn handen, hup, op de kont. En woep, zoent er vol op de platte bek. Die mevrouw is net 10 seconden binnen. Ja, dat is een broer, hè. Hij is de broer van de geilneef, Pas du Tout. Ja, die valt me zo enorm tegen. Schakelen we even snel terug weer naar Spanje. Want daar zit dus die Mike, die surfplank. Nou, wat is daarmee mis allemaal, zeg. En die krijgt allemaal dames op bezoek met zo'n Gooise R. Dat was een rol waar ze vandaan halen, mag Joost weten. Maar ze hebben allemaal een rollende R. En die surfplank, die kan het helemaal niet aan. Nee, die kan het niet aan. Die zit de hele tijd maar de hele dag passie te doen. Het is werkelijk om je dood te lachen gewoon. Ja, want hij kent die dames dus maar een dag of twee of drie. En dan is hij emotioneel uitgeput. Dan ben je goed, hè? Ja, daar word ik zo ontzettend vrolijk van. Van dat soort mededelingen, ja. Nou mag hij dus op, dan ben je 35, kinderen, ben je 35. En dan ben je dus zo'n wandelende surfplank, hè. Heb je niet al te veel hier zitten, nee. En dan mag je dus in live, mag je Tinder spelen. Want dat is B&B Vol Liefde eigenlijk. Je mag mensen wegswipen en weer terug. Hij mag dus in levende lijven Tinder spelen, ja. En wat worden we dan? Daar worden we dus emotioneel uitgeput van. Nou.
Ga maar zitten, Jimmy, hier daar. In Spanje schakelen wij natuurlijk heel snel door naar Schotland. Want daar hebben we natuurlijk het vertrek gezien. En dat vonden wij allemaal heel erg pijnlijk. Maar ja, ik heb het voorspeld. Ik heb gezegd, Elsje Fidereltje is niet spannend genoeg voor Doedelzak. Nou, en dat is nu gebleken. Ja, hij vond het leuk tot daaraan toe. Ja, leuk is leuk, maar net de volgende... Nee, niet met Fidereltje, nee. En nou is iedereen wel teleurgesteld, want ja, Fidereltje die had toch een warm plekje in ons hart gekregen. En die zijn we nu wel kwijt bij de BNB Vol Liefde. Een beetje te vroeg. Ja, dat wel, vrienden. Maar goed, wij blijven het allemaal volgen. Het blijven mooie tijden. En ik wens jullie allemaal komende week weer veel plezier met de BNB Vol Liefde.